Wegens Pinksteren mag Venray dit weekend op zaterdagavond aantreden. De laatste thuiswedstrijd van het seizoen. Op het programma staat Venray tegen Susteren. Trainer Ivo van der Weerde start deze avond met de volgende namen. Dirk van Enkelvoort op doel. In de verdediging Jordi Wismans, Robert Willemsen, Stef van Dijk en Jesse Peters. Het middenveld vormen Danny Pelzer, Jarno Peters, Stijn Brinkman en Dani Litjens. En de voorhoede bestaat uit Armin Schala en Bram Wievermans. Susteren trainer Jan Lauwers wil met de volgende 11 namen Venray onder zich weten te houden in de ranglijst. Joshua Kleber op doel, Martijn Stuf, Bas Kolen, Rick Michiels en Luc Bisschops de verdediging. Het middenveld met Wessel Ronkers, Stan Gullenraad en Sven Vergoosen. En aanvallend Kevin Hofmans, Mike Storken en Boyd Stoffels. Dat is nog niet zo. Jawel waar. Deed de concurrentie dat ook. Venray is daarom in theorie nog niet gevrijwaard van de na-competitie. Er staat dus vanavond zeker nog iets op het spel. En het verschil met Susteren bedraagt slechts 2 punten op de ranglijst. De beginfase van de wedstrijd heeft niet echt een bovenliggende partij. Susteren laat het balbezit aan Venray, wat keurig in balbezit speelt. Susteren oogt optisch wat gevaarlijker. Beide teams hebben enkele kansen, maar de doelmannen worden nog niet echt getest in deze fase. De klok passeert het half uur. Pelzer met de steekbal op Wievermans. Die legt breed af op Armin Schala. Bas Kolen staat echter in de weg en hij tikt de bal voor de doellijn op. Daar was Venray heel dicht bij de openingstreffer. Een enigszins kolerieke situatie. Via Jarno Peters en een speler van Susteren karameleert de bal in de handen van de Susteren doelman. De ruststand is 0-0. Enerzijds tactisch en anderzijds noodgedwongen past Venray 2 wissels toe in de rust. Toeratsidis voor Danny Litjens en Joy Koenen voor Robert Willemsen. De arbitrage fluit een diepe val van Susteren af wegens buitenspel. Trainer Lauwers van Susteren is daar in woord niet mee eens. De goedlijnende arbiter van de Ven is daar niet van gediend en maakt even een praatje met de voormalig Wittehorst trainer. Venray verwerkt een vijandige inworp goed en verlegt het spel naar de linkerzijde. Jesse Peters kan met de bal opkomen. Een diepe bal vervolgens op Toeratsidis, die zou buitenspel staan. Susteren kopt de bal weg, waardoor de arbiter niet fluit. Jarno Peters onderschept. Schala met de aanname en bijna uitstand streept hij de bal achter Joshua Kleber. Na 50 minuten is hiermee de stand 1-0. Hoewel Venray op een 1-0 voorsprong staat, wil dat niet zeggen dat Susteren onderdoet voor de thuisploeg. Echt grote kansen weten beide elftallen niet te creëren. Het
maakt wel her en der wat overtredingen wat door de arbitrage op de juiste manier wordt waargenomen. Zo is het hier Joy Koenen die een overtreding maakt en een gele kaart daarvoor ontvangt. Slordig balverlies van Van Rijk. Zusteren laat de bal snel gaan. Vervolgens paast het breed op een inlopende man. Een werkelijk glansparade van Dirk van Enkevoort voorkomt de gelijkmaker. Het slotakkoord is voor de roodhemden. Een vrije trap van Zusteren. Van Enkevoort komt en bokst de bal weg. Joy Koenen ruimt vervolgens verder op. Hij heeft de loopactie van Van Wievermans echter ook gezien. Wievermans op de volle snelheid met de bal aan de voet en Zusteren weet hem niet te achterhalen. En hij legt de bal in de verre hoek achter Kleber. 5 minuten voor het einde verdubbelt Venray hier de marge en weet het de overwinning te behalen. De wedstrijd eindigt hiermee in 2-0. Nou jongens,